Nou, het is mooi dat het weer in Noorder is, want het wie nou ja, een chaos uiteindelijk. Nou, al dat mooie stukwerk, dat hong er al hier bij en die alle hier beschadigd en stikken. En, nou, het is nou een plaatsje geworden. Het strieën kwam dus letterlijk uit het stukwerk bij en daar zit een grote gaten in. En dat werd de aanleiding voor de gemeente om in 1983 te besluiten om de kerk te sluiten. Want het was te gevaarlijk. Er voel een stuk van het plafond uit onder een tuin. De restauratie is in 3 fasen dien. Eerst de boetenkant, daarna de kerkentoer en als laatste het interieur. Er is bezocht om de kerk zo vol mogelijk in de traditionele steert weer te brengen. Dit weer in de midden van de vorige eeuw al jaar keelhellen. Dat is toen in een groene verf zetten. En we hebben een beetje bij het stukje hebben de oorspronkelijke kleuren op plakken wij waarom vinden. En dan blijkt dus dat het net groen is, maar dat het marmer imitatie kent. Er zit een mooie loper op het trap. Er zit zwarte heetglansverf op. Er zit bledgoud op. Dus de hele ornamentering is ik weer oppakt. Achter die banken daar zit het in Friesland en bij hem vroeg verneemde Bijmer vond. Dat hier al heel lang staat. En dat nevens een tekst die erop staat in 1868 waar opgebouwd is tot een doopvond. De restauratie van de kerk uit 1876 had mij maar 8 ton kosten. Maar is nou dus eindelijk klaar. Aan het begin was het vooral een kwestie van uitzoeken waar moet het geld bij komen. Er moest natuurlijk gewoon een concreet plan komen. De laatste fase die had nog toch wat wachten omdat er bij het Rijk minder geld was.